Hallo, ik ben René Schuurmans. Vandaag zit ik samen met Menno, een hele grote fan van mij, in een complot om zijn vriendin ten huwelijk te vragen. Ze zitten nu hier vlakbij in een restaurantje te eten en daar ga ik nu naartoe. Ga je mee? Nou, we zijn gearriveerd. Menno en Ellen zitten binnen gezellig te eten. En bij een huwelijksaanzoek hoort natuurlijk ook een cadeautje. 30 december ga ik een heel groot concert geven in de Maaspoort. En daar wil ik hen ook graag voor uitnodigen. Ga je mee? Een goedenavond, jongelui. Menno en Ellen, zijn die gearriveerd? Ja, we zitten op tafel 8 binnen. Ja. Oké, tafel 8. Moet natuurlijk wel onthouden, want niet dat ik de verkeerde tafel neem, hè? We hebben hier al een stroop van je. Oké, dankjewel. En die zit erin, denk ik, hè? Ja. Het mag allemaal maar kosten. Tafel 8. Kunnen jullie even aanwijzen welke kant? Oké. Komt er een extra toetje. Ik had er zo vroeger. En daar wist jij niks van, denk ik. Nee. Maar Menno weet er alles van. Menno, ga je gang. Oh jee. Nou, we hebben het er al langer over gehad. Dus ik wil graag in een hotel, of in ieder geval in een kasteel trouwen. Jij wou in ieder geval dat René kwam zingen. Dus nou, dat is bij tegenstander geregeld. Dus vandaar dat ga je dit ook ombrengen. Dus ik ga even wel naar die kant lopen, want ik ga het wel officieel doen natuurlijk. El, wil je me trouwen? Ja. Ik heb een cadeautje voor jullie. 30 december ga ik een heel groot concert geven in Sportpaleis de Maaspoort in Den Bosch. En daar wil ik jullie heel graag voor uitnodigen. Oh, hartstikke leuk. Oh, dankjewel. Ik heb je nog niet gekust. Gefeliciteerd. Dankjewel. Hartstikke leuk. Ja, dank voor je mededoen. Graag gedaan. Kom ik hem trullen. Om op het gezelligste feest van het jaar te zijn, hoef je natuurlijk geen huwelijksaanzoek te doen. Wil je erbij zijn op 30 december in Sportpaleis de Maaspoort? Bestel dan je tickets bij reneschuurmans.com of dutchevent.nl. Tot dan!